Ik ga je bellen, Dave. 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 En we gaan nu... Ik ga je bellen. Ja. Deze nachtclub vanuit Theater aan de Schie. We gaan naar de bar, jongens. Ik heb een cadeau gekregen, Dave. Dus even kijken wat het nou precies is. Een van de mensen hier in het publiek. Een mok. Ben ik eindelijk jarig, krijg ik zo'n piepmok. Oh, maar ik zag ook... Nee, wat is dat voor boekje? Wat is dat voor boekje, Bart? Buikspieren. Ah, en ik heb een hele mooie persoonlijke kalender. Nou. Goed. We hebben weer ook vanavond twee mensen aan de bar. Een jonge gozer en een gearriveerde dame... In de malle molen van het leven. Joël de Tombe en Hedy Lester. Het wordt sowieso een hele bijzondere avond vanavond, want we hebben ook Zeeuwse rockmuziek. Blijf klappen, hier is Raccoon. A real good excuse for myself. So selfish, I was ego maintaining. I ran out and I set course to catch bigger fish. And you were right, you were right in time to save one more life. Yeah, you were right here in time. One stitch saves about nine. The best things we're leaving behind. Time, all in time. We'll throw out summer times and winter times. We'd leave it all behind. And I ask you now, my darling. I apologize for all the names I threw at you. The dirty ones, just so that you'd let me go. But I know by now, sometimes wanting means losing. And my heart starts missing your soul. Here in time, all in time, the best things we're leaving behind. Time, all in time. We'll throw out summer times and winter times. Hell, I'd give a moon to you. And I'd cut my heart out if it would help you. I'd throw my soul out one more time. And I'd cut my head off and just let you drink it if it saved you one more time. I apologize for all my rudest behavior. I'm sorry, meant nothing that time. Raccoon komt straks nog terug. Maar ja,
Glenda Peters, wat ontzettend leuk dat jij hier bij ons in de nachtclub bent. En jij komt met goed nieuws, want je bent met iets nieuws bezig. Jazeker, ik ben bezig met een nieuw album. Het heeft een tijdje op zich laten wachten. Maar... Ach, nou, daar zullen we het niet over hebben. Hoe lang? 20 jaar of zo. Na de Soundmix Show, toen jij gewonnen had met One Day I Will Fly Away, dat ontzettend mooie nummer, daarna heb je toch ook nog wel wat gedaan? Jawel, maar ik heb eigenlijk wat projecten gedaan, getrouwd, kinderen gekregen. Echt moeken geweest. Ja, dat projectje was heel belangrijk. Maar nu toch weer, wat is er dan gebeurd waardoor je dacht van, nou, ik ga toch weer een album opnemen? Het ontstond eigenlijk heel spontaan, een studio bij een paar vrienden van mij. Die zei, Glenn, ik was bezig met een meidengroep. Maar tijdens het begeleiden van die meiden zeiden die knullen, die vrienden van mij, Glenn, heb je geen zin om ook nog wat te doen? Ja, toen dacht Glenn, ja, oké, waarom niet? Maar even, die meiden zijn jong. Jij was ook heel jong toen jij won de Soundmix Show. Toen was het kooltruitje, volgens mij was jij gekleed tot hier. Dat is ook allemaal veranderd. Ja, weet je dat niet meer van vroeger? Ja, die poses in de hitkrant. Glenda Peters met zo'n kooltrui. Ik heb ze laatst terugbekeken, jongen. Nou, echt lachen. Ik zeg tegen moeder, ma, zie je dat? Ja. Alles is hoog gesloten. En moet je nou toch kijken, volle glorie. Nee, maar... Moedermelk. Nou, Glenn, weet je netjes aan. Nee, maar even, kijk, deze meiden, jij kan ze begeleiden. Jij weet wat het is op een jonge leeftijd van hot naar hergebracht te worden. Van moet je hier optreden, moet je daar optreden. En dat je een beetje, zeg maar, de werkelijkheid verliest. Ja, dat klopt. En, ook gewoon beide voetjes op de grond, maar ook gewoon stap voor stap. Je wilt optreden, je wilt bekend worden, beroemd worden. Maar er zit ook dikke kans in dat je het helemaal niet wordt. We gaan het gewoon proberen, geen verwachtingen. We gaan gewoon lekker leuk zingen. En ik ben lekker bezig. En ga je vanavond ook voor ons zingen? Ja, natuurlijk. Ik zing voor jou speciaal Super Duper Love. Nou, fantastisch. Maar ook voor jullie, hoor. Hier is Glenda Peters. Ja. Dankjewel, Glenn. Ik zie jou 14 december, hè, bij de Bonte Kerstavond. Hè? Wees een beetje op tijd, want het is slecht weer. Harry Lester. Ja, Joël. Ik ken jou alleen maar als Joël. Jouw achternaam was voor mij helemaal nieuw, maar je bent toch gewoon Joël? Ja, de Tombe heet ik van achter, maar dus, Joël is prima. Jullie spelen in de musical Dromen zijn bedrog. Ja. En toen dat bekend werd, dacht ik, oh, dat is met allemaal liedjes van Marco Borsato. Ja. Dat dacht ik niet. Allereerst, Bart, geef de malle molen wat te drinken. En... Heb ik dat? Ik heet gewoon Hedy, hoor. Ja, nee, ik vind hartstikke toch leuk dat je... Een glas water. Oh. Dan beter wijn nemen, want geef mij maar een glas wijn. Die man, daar word ik gek van nu al. Geef mij maar... Is dat nou tijdens wat jullie toeren al even? Gaat het gewoon constant zo? Wij zijn 16 augustus begonnen met de repetities. En dit is nu al zo 3 maanden aan de gang.
Dus hier, ik snap wel dat ik me kostelijk vermaak natuurlijk, hè? Dromen zijn met drog. Proost. Een musical, en ik had wat dingetjes zien op de eruitmarkt, want daar wil ik het even met jullie over hebben, want ik heb de musical inmiddels zelf gezien, dus ik heb mijn mening kunnen bijstellen. Maar volgens mij hebben jullie in het begin een beetje aanloopproblemen gehad, dat mensen dachten, wat gaat dit worden? En nu jullie pas toeren, komen ze erachter wat een musical is. Dit is ingewikkeld, maar graag een antwoord. Ja, wij hebben inderdaad een beetje aanloopmoeilijkheden gehad, maar het gaat steeds beter. En de zaal is helemaal uit hun dak gaan ze. Dus ja, en het is ook, ik zeg het niet zo gauw als ik ergens in sta, dan ben ik altijd erg twijfelachtig. Maar dit is echt een leuke avond. Ja, ik heb hem zelf meegemaakt. Het is echt waar. Maar toen dacht ik eigenlijk, misschien was de titel verkeerd. Ja, de werktitel was Bedrogen Dromen. En ik denk wel eens, had het maar zo gelaten. Het verhaal. Nee, je doet het heel goed, Harry. Je doet het echt heel goed. Ja, nou, luister de microfoon, de praatstok weer hier. Ja, het is goed. We zetten je zo op de trein. Jij bent helemaal gek geworden. Je kan er zo leuk. Zet maar mijn groot. Neem nog een wijntje. Oh, jij bent zo leuk. Ik ben niet Bonnie Sinclair. Hallo. Het verhaal. Nou ja, het verhaal speelt zich af rondom mijn opa die euthanasie pleegt. Weet je waar ik een beetje van schrok? Is dat het lijk constant op het podium blijft. Ja, nou ja, dat is inderdaad ook best wel heftig natuurlijk. Zeker als je dat zo, zoals ik hier de reactie een beetje bekijk, is dat inderdaad ook best wel. Nou, daar moet op een gegeven moment ook van trappen. Hij is niet echt. Nee, dat moet je nou niet, ik had dat niet door. Pas toen jullie hem van de trap af liepen te sjouwen. Hij is ook echt super mooi gemaakt, want dat is Helmut. Woudenberg is dat. En nou, dat is, die pop die lijkt gewoon 2 druppels water op hem. Dat is echt doodeng als je dat die pop voor de eerste keer ziet. Dus dat, ik snap wel dat mensen daar een beetje aanstoot aan kunnen hebben. Maar ja, er zit zoveel hilariteit omheen dat dat ook weer heel snel wegvalt. 50 jaar dus popmuziek, maar het is allemaal live gespeeld op het podium. Nou, dat is echt niet te geloven. Ik kom uit Friesland. Dat geeft om niet. Hij heeft overal een antwoord op. Ik kan me gek worden hier. Je kan er zomaar in blijven, dan moeten we jou dadelijk. Stel dat dat gebeurt, hè, dat ze erin blijft. Welk plaatje zullen we dan draaien? Alle molen natuurlijk, gekke huis. Nee, maar dat is dus een beetje waar het verhaal over gaat. Ik dacht, ik vat het even samen. Het mooiste nummer wat in de musical zit. Red mij niet van Maarten van Roosendaal. Ja, dat is het liedje wat Vera Man zingt. Ja, dat is absoluut het mooiste nummer van de voorstelling. Heel verrassend. Ook nummers van Anouk erin. Dat heb ik nou nog meer voorbij horen komen. Niet alles verklappen natuurlijk, dat hele mooie nummer over Creta. Dus wil je naar een musical die anders is dan andere? En wil je lachen? Wil je vooral veel lachen? Dat is wat we. Ja, wat we, ja, en wil je zingend de zaal uitgaan, dan moet je echt naar ons toe komen. En dat kan. 7 januari in de Stadsgehoorzaal in Vlaardingen. Je gaat het zingen, hè? Ja, nou, het is wel leuk om te vertellen dat het liedje wat ik voor jullie ga zingen is een nummer van Earth and Fire. En dat heet Seasons. En dat liedje zing ik, dat is het derde nummer in de voorstelling. En dat liedje, ja, je kent. Is dat het nummer wat je zingt in je boxershort? Nee, dat is weer iets. Ja, mensen, je moet echt allemaal komen kijken, want dat wil je natuurlijk niet missen, hè? Maar bijna naakt, ja. Johan, ga naar het podium. Wil jij hem aankondigen? Ik? Ja, anders denken ze thuis, mag die vrouw niks zeggen. Nou, hier, ik ben dol op hem. Het is een fantastische. Hier zitten ze. Hi. Pardon, hi. Ja, het is een fantastische jongen. Ik ben ontzettend dol op hem geworden sinds augustus. Hij is, en hij acteert ook nog geweldig. En hij zingt fantastisch. Joël de Tombe. Times before the day was born, before the day could drown the thought. Times without years and seasons. But then when the seasons were there, all kinds of vibrations in the air. The rain was wet, transparent like glass. Sparrows in the sky.
Bart, Joël, kennen jullie elkaar? Joël. Maar je wilde wel even wat tegen hem zeggen, want ook Raccoon zit... Ja, ook Raccoon zit een stukje bij ons in de voorstelling, dus dat... Eigenlijk nog niet tegen iedereen vertellen over die roze tutus en zo die we dan... Nou, ga lekker zitten. Hedy is even naar buiten een sigaretje roken. Ik weet niet waar ze nou ineens is verdwenen, hoor. Nogmaals, Bart, hartelijk welkom. Raccoon in the house. Dank u wel. De theatertour, want op 18 december sluiten jullie hem af in het nieuwe Luxor. Wat is het voor avond? Eigenlijk de laatste van velen. Dus ik ben bang dat de crew ons echt verschrikkelijk op de hak gaat nemen. Dat doen ze altijd. Dus er zullen wel weer kerstbomen naar beneden vallen. En ik veel Bert en Annie die de gitaar aangeven in plaats van gewoon onze roadies. Er zal van alles raar gaan, denk ik. Maar dat weet ik niet zeker. Maar van origine, wat had je bedacht zo'n avond? Nee, je koopt een kaartje. Je gaat er naartoe, wat krijg je dan? Bij ons krijg je een glimlach en een traan, allebei. Mooie liedjes, vooral mooie liedjes, daar gaat het om. Hele flauwe grappen tussendoor, want ik ben helemaal niet zo heel goed met het stand-up. En voor de rest, gewoon dansende Dennis Huygen in een roze tutu. En grappenmakende Stefan de Kroon op de bas. Manu van Os achter de toetsen. En Paul Bukkens met zijn kont op een doos. Dus ja. Hartstikke leuk. Hartstikke leuk. En jullie zijn ook bij ons 14 december bij de Bonte Kerstavond. Gaan we nog niks over vertellen wat dat gaat worden. Het laatste nummer, we hebben net een nummer van jullie gehoord. Waarmee sluiten jullie deze uitzending af? Wij gaan afsluiten met Clean Again. Een liedje over een prostituee. We hebben Stefan de Kroon veldonderzoek laten doen. Want wij jongetjes uit Zeeland weten niet zo heel veel van prostituees. Dus waarschijnlijk heb je hem hier wel zien lopen ook. Het gaat over Jenny. Over Jenny. Dames en heren, Raccoon. His face, but the fool lives on the hill, and she don't like to pay the bills, but she will. There's a lot of talk about her behind her back. She's good enough to need, but never to respect. So you call her what you will, but when you're done, you'll pay the bill, you'll pay the bill. No more feeling, 'cause she don't want it, she don't need. She'll distance herself from feeling. She don't need no other reason. No, there's just no reason to hold back. Oh, Jenny. All the husbands, all the lawyers, all the factory employees, the counselor and the mayor, or the presidential stare. Yeah, there are lonely ones and liars looking for a way to buy her, and she don't. No more feeling, 'cause she don't want it, she don't need it. She will distance herself from feeling. She showers up and man, believe me, she'll be clean again, clean again. Jennifer is up and running, she's working for the fat man. Jenny's in for anything, as long as her kids are eating. A man's reading to pay up to make you smile. So you pay up to make you smile, smile. Strange ideas, what am I doing here? She's not familiar with this talk, they're only looking at her rear. You can call her what you will, Angie Rose or even Bill, hell, what you will. All the husbands, all the lawyers, all the factory employees, the counselor and the mayor, yeah, so stunning how they dare. How they dare to claim they know it all, the dirty looks they throw, and she knows them all. But she wants no more the feeling. She don't want it, she don't need it. She'll distance herself from feeling. She showers up and burns, believe me, she'll be.
be clean again Yeah, Jennifer is up and running She's a-working for the fat man Oh, Jenny's in for anything As long as her kids are eating And man, they're eating Just pay up, she'll make you smile Pay up, she'll make you smile, smile, smile There's just one more filthy memory Ja, die gast is verschrikkelijk goed, zeg. Nog een keer een applaus. Ja, echt. Patricia, bedankt voor de cadeautjes. Ja, volgende week de laatste van dit seizoen. Gaan we doen. Joke Bruijs hebben we. Joke Bruijs en de Gypsy Boys. Tot volgende week.